Kung by me que dedicar a palavra aqui no público só, nós assim me que começar a agradecer o time que foi werk para nós lá se tremendo trabalho, pelo qual também é importante para o povo compreender tá, não costuma ser filante, o qual é importante para o povo compreender tá que nós fazendo tudo o qual dá o máximo para nós sacar mais tanto benefício possível por toda negociação que nós arriba seguro em hora de tratar nosso país com Holanda mas sei não pode tranquilo que sei até nós seguir na bem-estar do público só assim aí nós chega na lo qual nós tudo que seja tranquilidade financeira e tranquilidade econômica como é que nossa futura geração pode ter paz e tranquilidade depois de criar dois países como são. We have had very open discussions today, and we are now at a point where we know where the three countries want to go together, and hopefully we can get this position through, as was mentioned by my colleagues before in August. A couple of comments were made whereby St. Martin was mentioned in terms of this week's Kingdom Council of Ministers meeting. I would like to just ensure that St. Martin has passed the first condition in terms of its LNT law since in 2020 or 2021, and it has been in effect. We've also continued to work towards the amendments that have been required in subsequent Minister RMR discussions and decisions, and we are at the point where, especially seeing the physical or the economic situation around the world, which is negatively impacting St. Martin, that is necessary to start to remove the conditions as well from the hardworking civil servants who are executing the very much needed reforms that we're working on. Het was vandaag een hele zware dag. Voor Aruba waren het 3 dagen, want we hebben ook andere zaken besproken. Het hoeft geen betoog dat COVID Aruba heel zwaar heeft getroffen. We zijn daarom ook heel dankbaar en erkentelijk voor de hulp die we hebben gekregen. En we zijn van plan om het beste van te maken met de hervormingsplannen. We hebben met elkaar open en eerlijke en diepe gesprekken gehad. En in de komende tijd moeten die verder worden uitgewerkt. En hopen we dat we in de komende maanden met elkaar tot een overeenstemming kunnen komen. Waar we dan weer natuurlijk onze parlementen van moeten voorzien. Want de kern van onze samenwerking vandaag was natuurlijk opgericht om de opmerkingen en de aanmerkingen en de vragen die gesteld werden door al onze parlementen om een antwoord daarop te gaan formuleren. Het was goed dat we bij elkaar hebben gezeten. Het is ook goed dat we elkaar live hebben gezien. En op deze manier elkaar ook nog dieper in de ogen hebben kunnen kijken. De komende maanden dus nogmaals gaan we verder aan het werk. Aanstaande vrijdag in de Rijksministerraad bespreken we het onderwerp van de 12,5% salariskorting. Ik hoop dat alle landen daar zich snel op kunnen aansluiten, zodat het ook mogelijk wordt voor iedereen om die salariskorting af te bouwen en daarmee ook de salaris van de inwoners van de landen te verhogen. Ik vond het geweldig om hier weer te zijn. Ik heb genoten van ook alle prachtige onderwerpen die we hebben gezien dit keer weer. Ik heb een bezoek gebracht aan het Arie Kok-park. Ik heb over het eiland kunnen lopen en rijden en heb weer een heleboel mensen ontmoet. Dat was goed en fijn en ik hoop ook snel weer terug te zijn.